original eigenaar. En die gaat recognize dat een ramman en een boodschappenman kidnap de scorpion, de original eigenaar. En de scorpion is de kind van deze steenbokvrouw. Dus heel veel informatie komt uit. En nou mensen gaan nou recognizen hoe ver een weegschaal en een stier is gegaan. En hoe een stier en een weegschaal hebben iets mee te maken met de kind kidnap. En ik had, weet je, dames en heren, luister naar wat mensen hebben om te zeggen. Oké, en het is een situatie waar hou je mag, als je hebt een personal problem, ga naar personal zaak. Hou af van je collega's. Because, weet je, soms, dames en heren, daarom die hebben personal zaak. Daarom heet die personal zaak. Dat betekent, als je hebt iets personals, als je hebt een issue, ga naar dat persoon en niet naar je collega's. Want ik weet het niet. Ik denk dat mensen denken dat wanneer mensen zijn hart uitlukt over een situatie, dat ze gebruiken tegen de persoon. Maar ja, je bent niet goed bezig, weet je. Weet je, het is een situatie waar ik doe coaching. En het was moeilijk, dames en heren, omdat ik ben een zeer gevoelige mensen. En toen ik begin dit om te doen, ik zal nooit vergeten, ik zit te janken over de mensen problemen. En ik moet mezelf verscheiden van iemand en zijn problemen. Als ik heb ze aan de telefoon, als ik doe een video reading, een video lezen, dan is het goed, weet je. Maar als ik klaar ben, moet ik ook klaar daarvan. Soms zit ik echt na te denken, hoe ken ik deze mensen? Maar op een bepaald moment, ik recognize, ik kan echt niet de wereld beschermd, oké? Maar dit is een zeer deceptive situatie. Dus ik zie dat jullie tweeling gaat nou om uit deze problemen, om gewoon de waarheid te vertellen. Want daar is genezing in je huis. En je gaat de waarheid vertellen, maar je draait je rug aan het maag en je ram. Omdat je gaat nou recognize dat een maag, een ram en een stier is niet goed bezig. Snap je? Vanaf daar. Jullie tweeling gaat, een tweeling dat is getrouwd met een buitenlander kreeg. Je wordt succesvol over deze familie. Omdat Steenbok person gaat jullie tweeling helpen om van deze familie af te komen. Omdat mensen recognize dat je was niet van op de hoogte over deze buitenlander familie. En de connectie dat ze hebben to some sort of a crime syndicate worldwide. En ik zie dat mensen nou gaan recognize dat jullie maakmensen er geen idee aan wie je buitenlander vrouw is. En jullie maakmensen gaan nou achterkomen dat deze Steenbok person, je woont vroeger, want dit is in de huis van de sixth house, je woont vroeger met deze Steenbok person. En jullie maakmensen gaan recognize dat je vrouw, de kreef, de buitenlander kreef, hebben documentatie en informatie van je ex-goede vrienden, omdat jij en een Steenbok vrouw wonen samen vroeger. En je buitenlander kreefvrouw heeft gebruik en kopie van data en informatie van je toenamelijke Steenbok vriendin. En gebruik ik in Nederlands om te komen om de volste benodigdheid. En doet alsof zij was jouw Steenbok en creëer problemen. Dus jullie tweeling gaat nou recognize, Jezus. Ik weet wanneer de Steenbokmoeder is dood. Ik ging vragen naar de Verenigde Staten met de Steenbok en haar moeder. En somehow, dat is hoe deze criminal syndicate corporation hebben contact met jullie tweelingman. En hebben deze kreef in je leven gestuurd. En deze kreef, data en informatie, is niet goed. Omdat deze kreef koop data en informatie toen ze jong was. De moeder had het gekocht, stuurde naar de Verenigde Staten. Dat is hoe ze
is in de Verenigde Staten. Jullie tweeling hebben haar ontmoeten bij some sort of a ghetto in de Verenigde Staten. All of a sudden, zij is in Nederlands, maar je had niet geweten hoe ze is want ze is niet in Nederlands gewoond, ze ging naar België wonen. En mensen nou recognize dat deze person was raised and have gereisd on en Stenbock American informatie om in Europa te komen, omdat ze kon niet in Nederlands wonen. Ze wonen in België onder je ex-vriendin. Dat is een Stenbock documentatie en informatie. Dus jullie tweeling gaat, wow. Dus geluk is hier voor jullie tweeling, dat is getrouwd met deze kreeft buitenlander, omdat je hebt zo geluk, tweeling, dat weet je, is zoiets als je bent geboren met de gouden lepel in je mouth. Omdat nou mensen in authority gaan recognize, oh god, jij was gewoon een pawn in de spelletje, jij weet helemaal niks. En this is over niet, je bent niet world burger opgevoed, omdat wel Nederlandse en jullie moeten best wel, je kan documentaire dingen op televisie kan kijken, maar je weet niet wat is worldelijke en burgerlijke situatie, okay? And so it says in English, people said you're not streetwise. Well, Nederlandse mensen, jullie zijn niet burgerlijke met de juiste informatie. Want heel veel mensen is geboren in Nederland. Al je weet is Nederlands. Je kan op vakantie gaan, maar je weet niet hoe het is in ons land. En hoe ver mensen willen gaan. En nou, jullie tweeling, omdat zodra jullie tweeling krijgt bescherming, is dat mensen gaan nou recognize, jij weet niet dat je vrouw is connected with some sort of an international syndicate, criminal organization, smuggler van mensen, human smuggling operation. En dat is nou, deze mensen hebben deze situatie in Nederland gebracht en zit de belastingdienst, de sociale dienst op te lichten door te falsifieren onder mensen documentatie en is nou terechtgekomen in Nederlands. En door deze Stenbock-vrouw hebben achtergekomen wat is gebeurd, zit de situatie op te zoeken. Ze kidnappen deze Stenbock-vrouw kind. Oké, dus mensen gaan nou recognize, dus tweeling, wees eerlijk en blij, omdat jij hebt deze Stenbock en haar familie, omdat toen deze Stenbock vroeger, je woont met deze Stenbock en jij en deze Stenbock ging altijd vaak naar de Verenigde Staten, je kende die hele familie en had niet geweten dat door de reizen or however, deze criminal crave, dat is connected met deze criminal smuggling human operation, have de copy en data en informatie van deze Stenbock vrouw. En gelukkig dat hoe je wordt hier gered, tweeling, is dat overheid gaat even terugkijken en recognize, Jezus, jij leeft in deze huis met deze Stenbock. Deze Stenbock is degene dat recognize dat deze Crave en Leo was connected to an international criminal syndicate en ging het uitzoeken. En door de uitzoeken is de Stenbock kind, de Scorpion is nou vermist en is kidnapt door, en ik zie jullie tweeling worden, oh my god, ik weet dat de kind was vermist, maar ik had geen idee dat mijn vrouw was hierachter. En de rare dingen is dat mensen gaan nou recognize dat jullie Stenbock, jullie tweeling, toen je woonde met je Stenbock beste vriendin, had de Scorpion gevonden na 20 jaar. En dat is how, door iets wat je hebt gedaan. En dat is het, dames en heren. Soms doe je goede dingen voor mensen en je laat het. En now the universe, this is een zeer voorbeeld van how the universe helpt mensen. Dat is een goed tweeling. Hij deed iets vroeger
voor deze Stenbock, omdat hij en de Stenbock wonen in een huis in Nederland. En die kind, hij weet dat de kind was 20 jaar vermist en hij ging echt de kind opzoeken en heeft de kind terug bij de moeder geplaatst. Dus no mensen gaan recognize, oh my god, die tweeling, jullie tweeling weet daar niks over, omdat die gaat nou recognize dat toen jullie tweeling woonde met de Stenbock, je was daar toen de Stenbock moeder is overlijden, je was daar toen de Stenbock, je reist iedere jaar met de Stenbock naar de Verenigde Staten en die gaat achterkomen dat jullie tweeling was degene dat helpt de Stenbock om zijn kind, zij en haar kind in aanraking terug te komen en doordat je krijgt je karma in een goede manier, omdat mensen gaat je terug van een criminal family out of a criminal syndicate family and recognize that, oh my god, nee, hij kon niks daarmee te maken met de kind vermis, omdat hij had haar en de kind even terug met elkaar gezet. En dan komt deze criminal crave en mensen gaan recognize, de crave komt niet in Nederland te wonen, maar in België. En mensen recognize dat jullie tweeling zat de hele tijd de huwelijk in België te betalen voor deze crave. En mensen gaan recognize dat de crave gebruikt je ex, goede vriendin, informatie en family informatie in België te gaan wonen. Dames en heren, daar zijn jullie tweeling gaat, Jezus, oh my god. Want jullie tweeling weet dat de Stenbock kind, de scorpion, was vermist. En nu je gaat recognize dat je vrouw had iets hiermee te maken. Dat de vrouw kind is kidnapped. En de reden waarom is dat deze crave is connected to an international syndicate organization. Als die help jullie moet iemand opgeven en die recognize dat deze Stenbock woont in Nederland, is American en woont in Nederland voor een heel lange tijd. En whoever, want deze jullie tweeling was niet van op de hoogte hoe de crave is in de Verenigde Staten terechtgekomen. De crave is niet in de Verenigde Staten is geboren. Documentatie was gekocht voor deze kind via een syndicate organisatie. En dat is hoe deze crave is behindigd in de Verenigde Staten. En de crave had geen documentatie, want vraag de crave voor documentatie. Als ze hebben een documentatie, het is niet van haar. Ze gebruikt de Stenbock family documentatie en pretenden omdat zij is de Stenbock. En nu België en Amerika gaat recognize dat er is één persoon met de naam. De rest, de tweeling, de maag, is niet de original iconer. En jullie tweeling gaat nou recognize dat je vrouw is in België of in Nederland. En de vrouw heeft twee nationaliteiten. Ze hebben Nigerian and America, whoever that Nigerian America, that's how it was in the Verenigde Staten terechtgekomen door falsification documentatie te kopen, okay? En wanneer de Stenbock nou recognize wat gebeurt, de Stenbock ging naar de Verenigde Staten om haar kind te beschermen en haar family data te beschermen, jouw little criminal Nigerian group, criminal organization, had de vrouw kind kidnapt omdat jouw vrouw de crave is en gedraagt de Stenbock vrouw data en informatie. Dus België en Nederland moeten nou gaan onderzoeken hoeveel mensen hebben de Stenbock naam. Omdat die gaat nou recognize dat deze crave have en zit data en informatie van jullie tweeling en je familie en iedereen te geven aan deze criminal organisatie om meer mensen in Europa te brengen.
En dat is de reden waarom, is dat die vrouw heeft alles uitgevonden in de Verenigde Staten, komt terug in Nederland en probeert vanuit Nederlands te werken aan precies wat. En toen hebben ze de vrouw, de Steenbok-vrouw, kind gekidnapt. En daar is een boodschap en ram. En nu mensen gaan recognize de collaboration met this Leo en de schrijf, hoe ze is aan de documentatie, omdat de schrijf doet as if zij was de Steenbok. En mensen nou recognize, oh. Nee. Omdat jullie tweeling en de Steenbok hebben een huis gekocht. This is the house waar je vroeger woont. This is de naam van de persoon. Dus deze kreef dat jij bent getrouwd met is niet de persoon. En die gaat nou recognize dat de kreef have Nigerian, die have American document, dat document. En zo draait. Luister, ik ben niet bang voor niemand. Oké, omdat ten eerste mogen mensen aan data en informatie niet access. Die tweelingjongen heeft niemand wat gedaan. Hij is niet world burger en recognized. En dat is al. Jullie tweeling komen uit deze problemen. Omdat jullie tweeling gaat nou recognize dat je kind moeder van de buitenland. Omdat je recognize dat is een buitenlander person. Is connected to some criminal syndicate. En ik leg me uit aan Nederlands. Omdat Nederlands weet niet hoe dit werkt. Nederlandse. Voordat jij gaat met ten eerste, je hoeft niet te getrouwd. Dus als een buitenlander wil met je trouwen, is dat zelf geen goede papier. Oké? Omdat jullie hoeft niet te trouwen. Nou, tweeling. Die Steenbok zegt tegen jou, tweeling, je hoeft niet te gaan trouwen. De Steenbok was van op de hoogte wat was aan de hand, maar de Steenbok kon niks zeggen toen dat ze hebben alle data en informatie. En als je gaat geluisterd naar de Steenbok zit je altijd te beschermen. Door goedness wat je hebt voor de Steenbok en haar familie in de Verenigde Staten. Ze beschermt je altijd. En nou mensen gaan nou recognize, whoever deze crave have geconnect met jullie tweeling. Die crave bring this crime syndicate on your laptop, your computer, your email. And ze hebben, deze Steenbok hebben bewijs. Omdat in 2015-16 deze crave, je toenamelijke vrouw, hebben in jouw tweeling e-mail ingebroken. En hebben deze Steenbok person verteld dat ze gaat haar leven kapot maken. En ze maakt haar af. Als zij eind de connectie tussen jij en haar niet. En ze denken dat die e-mail was zo. De Steenbok heeft bewijs van de e-mail. Om de threat dat ze vertellen de Steenbok dat ze gaat haar leven kapot maken. Ze hebben nog steeds de e-mail. Dus dames en heren, word voorzichtig out there. Namaste.